Voor 1 keer door een mond van zijn wino. Komt een man in de dierentuin en die ziet daar een gorilla staan. Nou doet die gorilla allemaal rare dingen. En die man denkt, ik zal die gorilla's even gek maken, dus die maak ik, dus die man die steekt zijn hand omhoog, dus die gorilla die steekt zijn hand omhoog. En hij doet alle dingen na. Op een gegeven moment doet die vent zo. Wat doet die aap? Die haalt uit, slaat hem een blauw oog. Godverdomme, denkt herstel. Jodendendron, denkt die man. Dus die gaat naar huis en die haalt een hele grote lange regenjas met een komkommer. Die denkt, die aap zal ik krijgen. Dus die gaat weer voor die kooi staan en die doet allemaal rare dingen. En die aap doet hem helemaal na. Geef hem pakt die vent die komkommer en die breekt hem zo op zijn knie door tweeën. Wat denk je wat die aap doet? Ik weet het ook niet meer, maar hij deed zo. Hij klopt er niet echt, hè? Ik zie nog wel. Ja, we gaan terug naar de muziek. Ik sta nog na te denken.